zijn wij verrast door de hevige regenval. Wij kwamen erachter dat op de meldkamer de telefoontjes binnen begonnen te stromen van mensen die wateroverlast hadden. En de wateroverlast, de telefoontjes die gaan we dan splitsen in twee soorten telefoontjes. Wateroverlast wat kan wachten, hoe lastig dat ook klinkt, in de tuin of in de straat of net iets wat niet geen gevaar loopt, maar ook een telefoontje waar mensen dringend hulp nodig hebben omdat het water het huis inloopt of de kelder inloopt of de woonkamer inloopt. Al gaande de beide dagen zijn we gaan opschalen met mensen en voertuigen om zodra de regen ophield te gaan pompen, daar waar de schade bij mensen binnen en waar mensen gevaar liepen. En daar hebben we zo ongeveer bij beide dagen 40 adressen zijn we langs geweest om te pompen en te helpen. En verder kunnen we eigenlijk niet zo gek veel doen. We kunnen de kraan boven niet dichtdraaien, dus we proberen dan maar na afloop te helpen daar waar het kan. En dat is, dacht ik, aardig gelukt. Mensen hebben wel schade en daar kunnen we helaas nog niet aan veranderen.